de meeste wel hoort, denk ik. Maar het zijn toch wel dingen waar ik toch wil vertellen en dat heeft wel een enorme indruk op je maakt als persoon. Je komt eraan en ten eerste, je hebt geen cultuurshock als je daar komt, maar je denkt, hé, dit is wel leuk, je ziet het allemaal heel interessant in een Afrikaan land. De ene loopt in de stad, in de straat en je slaapt bij een in de villa, een heel mooi huis en de volgende keer slaap je in een sloppenwijk in het totaal tegenovergestelde. Dus die verschillen, daar loop je gewoon in als het ware. Je loopt eerst gewoon in een heel mooi huis van Paul, die ook geholpen. Heel mooi, normale zee, normale bloed, warm water. Dat is allemaal heel normaal, net als hier. En dan je werkt dan in een sloppenwijk. Weet je, waar je moet poepen en plassen in een gat in de grond. En het stinkt zo erg. Wat moet hier nog niet overgegeven, weet je. Dus, maar je bent er ook aan, maar er zijn zo verschillen. Dat is echt het grote verschil wat je meemaakt. Dat je ineens gewoon op stenen loopt en dan ineens op zand. Dus, ja, dat is zo anders. En daar ben je ook wel aan hoor. En als ik dan kijk van toen ik terug naar Nederland kwam, toen dacht ik van wow, weet je, Nederland is zo anders. Ja, dat geeft dan pas een show, weet je. Want daar kan je heel makkelijk aanpassen. En daar is heel makkelijk leven en dan kom je hier en dan zie je in wat voor omstandigheden wij leven. Dan vraag je eigenlijk dan niet de slechter aan doen, wij of hun. Dat ga je dan echt wel vragen. Nou, we gingen dus naar Oeganda om te kijken, Heer, wat wil u doen? Wat gaan we doen in Oeganda? Willen we daar kinderen helpen? Wat is uw plan? En laten we nou daarheen gaan en zien we wat we volgens ons vallen. We kwamen daar aan en ik heb zelf niet vanaf geweest kijken, maar Lars heeft wel een paar foto's gemaakt. Kijk, dit is een van de foto's. Hier zie je hoe de kinderen bij liggen. Hier ligt de zo dus elke nacht. Het is niet eenmalig één nachtje dat je even meemaakt, maar elke nacht ligt ze dood. Ja, op papieren en dakjes, koud. Even ligt daar s'nachts en probeert te slapen. Ik weet niet of jullie die huisblok al gelezen hebben, maar een van die jongens stelde dat ze s'nachts zomaar wakker werden gemaakt, werden ze gebeten. Gewoon gebeten, dat zijn die kinderen, weet je. Jullie zijn nog jonger dan jullie. Ik bedoel, deze kinderen zijn tussen de 6 en 11 jaar die we mogen helpen. En die lagen eerder gewoon super lang op straat. Gewoon een paar jaar, niet een paar nachten. Dus dan weet je, dat is nog wat te doen, weet je. Dan zei ik hier, hoe zo vies, totaal, een paar nachten, kan ik nog wel redden, hoor, of zo. Maar nee, deze kinderen leven 2 jaar op straat en zo. En God is zo almachtig groot dat hij altijd deze kinderen heeft gezien. Hij heeft altijd een oog voor deze kinderen gehad, hij heeft een doel met deze kinderen gehad. Hij heeft een plan met deze kinderen. En de Heer God is zo groot dat hij van deze kinderen op ons pad heeft gebracht en dat wij echt een enorm bedrag voor deze kinderen mochten vrijgeven, zodat wij niet in huis mochten plaatsen. We hebben het voordeel gehad met deze kinderen hun ogen te zien wanneer ze s'nachts binnenkwamen in een huis. En hier, ga je maar weg, weet je wel, ik gaf het God met lakens en zo. En we zeiden, hier, ga je maar niet, ga maar lekker slapen. Sliep ineens op mijn trappen. Ze sliepen niet op deze matje. Ze sliepen ineens op mijn trappen met laken. Lekker warme deken. Kregen die ochtend lekker nieuwe kleren. Lekker eten. Dus probeer het eens voor te stellen, weet je. Als persoon gewoon, bedenk dat je 5 bent. Of 6. Je bedenkt dat je zo oud bent. En dat je 2 jaar op straat hebt geleefd. Ben je niet, een van onze kinderen is 6 jaar, die heeft 2 jaar op straat geleefd. En bedenk dan dat je ineens een huis wordt aangeboden, met bedden, nieuwe kleren, nieuwe schoenen. Toch ongelooflijk eigenlijk. Ik bedoel, als je het ook probeert voor te stellen, nee. En wij zijn goed op. Wij vinden het raar dat we geen plasmascherm hebben. Ik bedoel, bij ons gaat het om hele andere dingen. Bij ons gaat het niet om een matras hebben, want dat is heel normaal. We hebben een matras, we hebben schoenen, ik bedoel, meer dan 1 paar. Weet je, nu hebben we maar 1 paar. En daar zijn we blij mee. Ik bedoel, hoe ongelooflijk is dat toch? Besef je wel wat je hebt? Besef je wel hoe rijkelijk gezegend je bent? Besef je dat?
Zo, ja. Toen ik die kinderen zag, heeft mijn hart vuurde echt op wind. Wauw, weet je, we mogen iets geven. We mogen deze kinderen een toekomst geven. En dat doen wij niet, nee, dat doet God. Weet je. God had het plan met deze kinderen om hun een toekomst te geven. Om tegen hun te zeggen, jongen, ik heb een plan met jou. Ben je mee? Ik heb een plan met jou. Net zoals God ook zegt tegen jullie allemaal. Ik heb een plan met jou. Je bent bestemd om daarheen te gaan. Dat is jouw doel, weet je. Ik wil graag door je heen werken, ik wil jouw handen gebruiken, in jouw voeten, in jouw leven, jouw ogen, jouw mond. Dat wil God gebruiken. Voor jullie allemaal. En ook met deze kinderen. Je leek zo dat deze kinderen geen toekomst hadden. Dat leek erop. Maar weet je, God die draait het allemaal om. Hij zei, nee, ik heb een plan in mijn leven en ik ga ze gebruiken. Ik stuur 5 Nederlanders, nee 6 Nederlanders, stuur ik op hun pad. Ik geef heel veel geld mee en ik stop ze dan in huis. Weet je, dat heeft God gedaan, weet je. Ja, dat is onze almachtige God. Dat doen wij niet. Ik bedoel, wij zijn daarheen gegaan en kijken wat we gaan doen. We hadden geen plan om een stichting op te zetten. Nee, dat waren niet zo'n plan. We kwamen daarbij en God bracht ons naar deze kinderen toe. En dat is zo prachtig. En nu nog steeds weet je, als ik dan, als ik verslagen krijg, gewoon hoe het met de kinderen gaat en hoe ze het nu doen. En ik denk van wauw, hoe mooi is het dat God hun gewoon voor hun zorgt. Weet je, want ik ben een student en ik heb niet veel geld in de bank, weet je. Maar weet je, God zorgt voor deze kinderen. Ze zijn nu al 3 maanden in een prachtig huis. En God die zorgt gewoon elke maand hoe het gaat, weet je. Maar daar kan jij ook mee helpen. Ben jij ook als persoon gewoon verantwoordelijk voor, weet je, om andere mensen te helpen. In de Bijbel staat niet voor niets van Mattheüs 25. Als jij de armen te eten hebt gegeven, dan heb je eigenlijk mij te eten gegeven, zegt Jezus. Als jij iemand vrede hebt gegeven, heb je eigenlijk mij te eten gegeven, zegt Jezus. Dus onze verantwoordelijkheid ook. En ik denk dat we dat best mogen oppakken, van onze eigen verantwoordelijkheid. Ja, er is nog een voorbeeld van hoe de kinderen gewoon s'nachts bij liggen. Die voelen zich niet veilig s'nachts. Die zijn niet bang s'nachts. Nee. Wij zitten lekker in het bed, echt waar. Ik denk misschien niet eens elke nacht aan, weet je. Dat ik denk van, oh, ik zit lekker warm in het bed. En deze kinderen zitten op straat. Want er liggen nog zoveel meer kinderen op straat, echt waar. Wij op tijd hebben wij een nieuw leven kunnen geven. Maar er liggen daar nog zoveel meer kinderen. Wie neemt verantwoordelijkheid voor hen dan? God. Doen wij weer enorm veel geld in Nederland. Echt waar, ja. Als ik besef weet hoe rijk het leven ben ik voor wauw. Ja. Ja, ik denk dat ik dat voor leven wil zeggen over deze kinderen. Weet je, een nieuw leven dat God heeft gepland met hun leven. En jij kan daar beter van uitmaken. Jij kan ook helpen aan hun toekomst. Maar gaan jullie ook helpen. Ik denk dat dat het belangrijkste is wat ik wil zeggen eigenlijk. Dit is Kenia, grote slobberheid. Maar laten we het net over had, Bera. Ja, hier moeten we elke dag lang. Heel veel werkzaamheden. Het is soms ontiegelijk, maar daar ben je wel aan. Je leert wel om te gaan met die stand. De eerste dag weet ik nog wel, de eerste dag ging ik niet volgens mij het allemaal. Ik denk dat ik moet sturen dat en zo, maar ja, dat doe je niet. En dat zou het een aardig maar de eerste dag schrik ik daar echt wel van en ik denk, wow, hoe moet ik hier 2 weken in gaan wandelen? Je hebt schone schoenen. Ik dacht eigenlijk dat ik weg zou gooien, ik zie was niet goed gedaan. Ik zou wel heel groot worden, maar je loopt er niet gewoon op stenen of zo, weet je. Als je echt misstaat, sta je in een klas of wat. Ja, later in de morgen, ik weet niet wat het allemaal is, maar dat wil je niet weten. Dit is dus waar je eigenlijk aan leven, dit is waar je mensen leven. Gewoon, die leven daar. Ja, hè, wij hebben dus gewoon een straat en die leven daar gewoon. Maar ik wil gewoon volgen. Ja, ik weet dat je al heel erg